Dit is de Schelde. En houdt u niet van veldrijden, dan kan u altijd proberen een wandeling te maken op het strand hier aan de Schelde. We zitten op het strand van Sint-Anneke, het Sint-Anna-strand. En dat is het decor van de Scheldecross. De 8e editie van de Scheldecross al. Dat is een van de Soudal Classics. Dat is een, geen echt regelmatigheidsklassement, maar het is wel een reeks van 5 wedstrijden die in België gereden worden. We hebben al de Neerpelt en Niel gehad. Er komen ook nog Leuven en Namen. De wereldbekerwedstrijd in Namen is ook een Soudal Classic. Hier dus de Scheldecross vandaag en onze gast, analist vandaag, is Erwin Vervecke, drievoudig wereldkampioen. Maar vooral ook een beetje de parcoursbouwer, organisator ook. Hè? Ja. Het parcours, we kennen het hier, het is een zandcross, maar je hebt toch een en ander veranderd? Ja, de grootste verandering was er al vorig jaar. Dus met de verlegging van de aankomst van de andere kant van het parcours richting hier. Midden van het gebeuren eigenlijk. Dit jaar zijn er nog een paar kleine veranderingen gebeurd. Eén zandstrook is eruit gehaald omdat het vorig jaar toch wel echt heel zwaar was. Nu dit jaar met de vriesweer van de voorbije nacht is het iets minder zwaar. Maar het blijft toch nog een heel zware cross. Dus dat is de grote verandering die er is gebeurd. Ja. Was er een vraag van de renners? Maak het iets makkelijker? Nee, ik heb dat eigenlijk zelf beslist. Het is niet echt een renner die specifiek heeft gevraagd van het is te zwaar, maak het wel minder zwaar. Maar we zitten vlak voor de heel drukke kerstperiode en ik weet dat renners nu niet snakken naar van die heel zware crossen. Er zijn er nog genoeg opkomsten daarmee. Ja, allicht levert dat ook een spannendere wedstrijd op? Ik hoop het. Zoals de weersomstandigheden nu bijliggen, heel harde ondergrond. Hier en daar in de zand is wel licht aan het onttooien. Maar ik verwacht de wedstrijd tot diep in de finale met heel veel renners samen. Tenzij er iemand echt bovenuit steekt. We gaan daarvoor hopen. Alleszins, we hebben al naar de juniorenwedstrijd gekeken, naar de dameswedstrijd. En bij de juniors was het heel spannend. Het ging daar spannend aan toe. En er was één grote reden voor. Wel, dat was Mathieu van der Poel, die hier niet aan de start verschenen is. Die gaat crossen in Frankfurt morgen en is dus op weg naar daar. En het is Thijs Aerts die als eerste het veld inging, maar dan is deze renner van BKCP Innerterm, Martijn Budding, die het commando overneemt. Goed vooruit gaat hij, neemt een paar lengtes. 3 renners die maken de sprong naar hem. Dat is Ben Boets, Richard Jansen, een Nederlander ook, en Nicolas Kleppe. Kleppe en Boets van het Jong Telenet Fidea Cycling Team. De anderen die komen te laat. Dus vooraan 4 renners. Overal of koers zijn we hier al. En die blijven bij. Er komt nog een 5e bij. Ook iemand van Telenet Fidea. Dat is Kobe Goossens. Hij komt erbij, maar hij moet zijn inspanning iets later bekopen. En kijk, hier in volle finale dan beslissend. Balkjes in de op 1 na laatste bocht. Ben Boets sprong daarover. De anderen niet. En dat maakt het verschil. Een langgerekte spurt. En Ben Boets haalt het voor Budding en Kleppe. We waren met 4 altijd in een kopgroep. En we waren met 2 die konden springen. En ik wist dat ik daar het verschil moest maken en dat ik eigenlijk de laatste ronde als 2e moest zitten en daar mijn demarrage plaatsen en het is gelukt. De boot ligt klaar. Veel mensen zijn hier ook met de boot, de Flandria overzetboot, naar de cross gekomen. Gratis vandaag. Je vertrekt op het Steenplein en je komt hier op het Sint-Anna-strand aan. Ideaal om naar de cross te komen kijken. De vrouwen, laat ons daar eens kijken wat er in die wedstrijd gebeurd is. Hier zijn ze, een mooi pelotonnetje, 6 nationaliteiten aan de start. En uiterst links in beeld zien we de Amerikaanse kampioene Katie Compton, die dit jaar zowat alles wint wat er te winnen valt. Maar het is toch wel Sanne Kant die als eerste het veld, het zand ingaat. Sanne Kant, zwaar onderuit gegaan vorige week in Roubaix, maar duidelijk terug in orde. Zij leidt het pak hier voor Harris, Compton en Bober. Hier dan een heel slim binnenbochtje genomen door Katie Compton. Ze gaat voorbij Sanne Kant. De andere 2 meisjes van Telenet Fidea zijn Amy Dombrowski en Nikki Harris. Op het einde van de eerste ronde gaat Compton dan iets sneller trappen. En dan voelt Sanne Kant al, het gaat iets te snel. Ze is iets sterker dan ik. Harris en Dombrowski, zij laten Kant het werk doen en zien. We gaan dan wel zien of ze er terug bij komen of niet. Ze lijken al sinds hier terug erbij te komen. Kant weert zich. Ze moet ook wel. Heeft gisteren nog een goede behandeling ondergaan bij haar kinesist. Alles zat scheef in haar lijf, wat maar scheef kon zitten na die
doodsmak in Roubaix. Een soort whiplash heeft ze eraan overgehouden. Werveltjes scheef, een beetje ribben. Maar eigenlijk pas gisteravond is ze onder handen genomen. Omdat ze meteen na Roubaix naar Spanje vertrokken is. Hier komt een, zoals het wel vaker, maakt fouten. Ze is niet de meest technisch vaardige renster. En daar kunnen de anderen dan misschien wel van profiteren. Nicky Harris in eerste instantie, die voorbij Kant gegaan is. Harris ook al vrij veel gewonnen dit jaar, aan een goed seizoen bezig. Heeft overigens die andere twee Soudal Classics gewonnen, Nicky Harris. Ze was de beste in Neerpelt, ze was ook de beste in Niel. Maar voorlopig niks te doen aan Katie Compton. Die won dit jaar al een wedstrijd of 13. Daarbij ook twee wereldbekerwedstrijden. Drie zelfs. Pilsen, Kokzijde en Roubaix. Ze heeft eigenlijk maar één wedstrijd verloren dit jaar, Katie Compton. Dat was in Tabor, waar Sanne van Paassen sterker voor de dag kwam. Hier Nicky Harris, de Britse. Ze is aan het wegrijden van Sanne Kant en rijdt zo voorlopig in tweede positie. Vooraan is Katie Compton, steeds meer rensters aan het dubbelen. Ze voelt dat zonder meer de beste is. Haar grote doel dit jaar is uiteraard het wereldkampioenschap in eigen land in Louisville. Maar dan zal ze daar toch wel moeten afrekenen met Marianne Vos. Vos hier er niet bij. Ze heeft nog maar één wedstrijd gereden. Dat was in Gieten. En het duurt nog wel even voor Marianne Vos terug in het veld verschijnt. Maar op het WK zal ze er zeker staan. En dat zal een streep door de rekening zijn van deze. Katie Compton misschien, die dit jaar overgestapt is van Rabobank naar Trek. Trek dat grootse plannen heeft in het veldrijden. Die willen ook graag een mannelijke veldrijder aantrekken om daar te scoren. Het veldrijden boomt in de Verenigde Staten. En dan wil een groot fietsenleverancier daar uiteraard zijn graantje van meepikken. Hier Sanne Kant. De afgelopen 4 jaar stond ze op het podium in de Scheldecross. Maar nog nooit won ze. Ofwel stond Compton in de weg, zoals vorig jaar. Ofwel Kupfernagel 2 keer. Of Daphne van den Brand. Zij hielden Sanne Kant van de overwinning hier in de Scheldecross. En ook vandaag zit het er niet in. Maar opnieuw een podiumplaats lijkt eraan aan te komen. Ze rijdt in derde positie op dit ogenblik achter Nicky Harris. En ver achter de Amerikaanse Katie Compton. Alleszins goed nieuws voor Sanne Kant. Dat ze terug gezond is. Ze heeft geen breuken overgehouden aan haar val in Roubaix of haar seizoen had er zeker en vast opgezeten. Katie Compton daar. Op het gemakje mag ze controleren, lopen, fietsen. Het maakt allemaal niet uit. Met grote passen, applaus voor haar. Ze is zonder meer de beste veldrijdster van dit seizoen. Ook Nicky Harris rijdt op het gemakje naar de tweede plaats. Veel afscheiding hier in de vrouwenwedstrijd. Laatste keer deze bocht in het zand voor Katie Compton. Ja, ze pakt daar nog even de publiciteit mee. Maar geen enkel probleem. Eén keer over de balken nog en dan de bocht naar rechts. En daar wenkt dan de finish voor Katie Compton. 14e overwinning van het seizoen voor haar. En het zal zeker en vast haar laatste niet zijn. Behind Katie komt een mooi resultaat voor. Tweede plaats voor Nicky Harris. Derde Sanne Kant. Vierde werd dan Amy Dombrowski. En onze landgenote Ellen van Looy. Die werd vijfde. Dus vijfde op een volgende podium in de Scheldecross voor Sanne Kant, de kampioene van België. En ik ben ervan overtuigd dat ze daar heel blij mee is met deze prestatie. Katie Compton, this is your 14th victory of the season, and it looked like an easy one to me. Cross racing is never easy. But yeah, today I felt a little better, and I didn't make so many silly mistakes. So yeah, I just want to have a good, clean race and work on the technical part, and yeah, I kind of pushed where I needed to. You seem to like it here. You won here also last year. Yeah, I do. I like it a lot because it's a good combination of like the sand and then the fast pedal sections, and then I like the bridge and like the some of the hard dirt parts. I think they're fun, so it was good. I enjoy it. So a great day for you here.
Yeah, it is. It was a good one. I always enjoy winning and I like this race, so I'm happy. Thank you. Een gelukkige Katie Compton die altijd graag wint. Zo eindigde ze. In het begin vertelde ze nog dat ze, ja, het leek makkelijk, maar cyclocross is nooit makkelijk, vertelt de Amerikaanse. Maar ja, ik heb al bij al weinig foutjes gemaakt en dat heeft het verschil gemaakt. Ik heb ondertussen ook geprobeerd, terwijl ik op kop reed, aan mijn techniek te werken. Ze zeggen nu ook, te houden van dit parcours, het is ideaal, zegt ze, de combinatie van zand met die stukken waar je ook harder kan doortrappen, dat ligt me wel. Goed, wij gaan er dan even uit en dan komen we terug met de elitewedstrijd. Tot over enkele minuten. En welkom opnieuw vanuit Antwerpen, dames en heren. We zitten hier op de linkeroever aan het Sint-Anna-strand, waar we zo meteen gaan veldrijden. De Scheldecross, de 8e Scheldecross in de geschiedenis. Het is een jonge wedstrijd nog, maar een wedstrijd die al grote naam gemaakt heeft. En nog altijd zit Erwin Vervecke bij ons. Het komende uur blijft Erwin hier zitten. Het is een hele eer om een drievoudige wereldkampioen naast ons te hebben. Erwin, wat vind je tot dusver van het seizoen? Ja, als je eigenlijk aan mij vraagt... Wat heeft dit seizoen gebracht? Ik denk, het klinkt misschien raar, maar vooral een verrassing van Sven Nys. Voor mij toch de verrassing van het seizoen. Hij is natuurlijk al jarenlang op dat hoge niveau, maar ik had hem niet meer zo overweldigend verwacht dit jaar. Ik had hem verwacht in de zware crossen, in de crossen tegen Nieuwjaar, maar vooral op de snelle crossen in het begin van het jaar, dat hij het toch moeilijk ging krijgen. Hij is ondertussen al 36, maar blijkbaar heeft dat geen vat op hem. Ja, is Sven Nys nu beter dan vorig jaar? Of zijn de anderen die iets meer steken laten vallen? Of is het het parcours? Ik bedoel, de weersomstandigheden, zwaardere crossen. Ik denk een combinatie van alle factoren. Ik denk dat Kevin Powels misschien net die paar procenten mist. En ook het vertrouwen mist. Maar Niels Albert is zeker op het niveau van vorig jaar. En ik denk dat vooral Sven is die op een heel hoog niveau rijdt. Ja, het is wachten op Stibar, hè, totdat hij terugkomt. Stibar komt er normaal binnen 14 dagen aan. Dus iedereen zit daar wel een beetje op te wachten. Ja. Het is natuurlijk de vraag, gaat hij van in het begin meedoen? Hij zal waarschijnlijk ook wel wat moeten roderen. Maar laten we hopen. Ja. Ja, we zullen zien. Eerst en vooral aandacht naar de wedstrijd van vandaag. Zonder Stibar, maar met het kruim van het veldrijden is hier aanwezig. En ze zijn zeker en vast gemotiveerd. Geen klassementskloss, geen regelmatigheidscriterium. Maar dat verandert niks aan de ambities van de renners. Is dat niet, Chris Manaerts? Dat zal wel kloppen, dat hopen we in ieder geval, Philippe Maartens. Waar hadden de renners het vooral over tijdens de opwarming, over het zand? Het is wat minder. Erwin Vervecke zei het daarnet al in het eerste deel. Wat minder zand, daar, dat was een favoriet onderwerp. En natuurlijk met elkaar babbelen over hoe was het in Spanje, hoe was het in Mallorca. En de klassieke vraag hier voor de Scheldecross is, hoe voelen die benen aan? Zit er Mallorca in? Zijn er Mallorca-benen? Is er vrees voor Mallorca-benen? Niet echt, nee. Ik heb een training gedaan die ik eigenlijk door de week thuis ook zou afwerken, alleen nu in betere omstandigheden. Dus 4-5 uur trainen is thuis voor mij ook niet echt een uitzondering. Minder zandstroken dan vorig jaar, is dat goed nieuws voor Sven Nys? Nee, als je goed bent en je hebt kracht in de benen, dan is het beter om wat zand te hebben, om wat techniek te kunnen gebruiken. En nu is het veel sneller, ik denk dat het langer compact blijft. Al liggen de bochten wel redelijk moeilijk. Een uitschuiver is snel gebeurd, een kleine breuk. En dan is het kwestie van wie is er gemotiveerd, wie laat er een gat vallen. En ik hoop dat ik niet moet achtervolgen zoals de afgelopen weken. Want ik zou graag nog eens mee zijn van in het begin. Dat stemt me toch iets geruster. Wij worden al lang niet meer ongerust, hè, als Sven Nys daar in het begin wat achterop zit. Nee, maar het is toch niet zo evident als het soms lijkt. En je moet toch altijd wel heel attent zijn en er mag dan echt niks mislopen. En ik hoop toch de komende weken terug wat iets beter te starten, zodanig dat ik die reserves op het einde een klein beetje kan sparen en dat ik ze al niet in het begin van de koers moet gebruiken. En dat was, in Roubaix was dat wel zo. Het parcours van de Scheldecross, waar je ooit Belgisch kampioen werd, dat roept goede herinneringen op wellicht. Ja, dat wel. Het is een parcours dat ik wel graag doe. Het is een beetje veranderd ten opzichte van als ik hier kampioen weer natuurlijk, maar het is lastig genoeg, denk ik. Toch lastig genoeg, want er zijn een aantal zandstroken uit. Het blijft lastig. Ja, er zijn wat zandstroken uit. Dat vind ik wel, misschien wel jammer, omdat ja, we hebben nu de omstandigheden. Het is eigenlijk redelijk droog gevroren eigenlijk. En dan het zand zou kunnen losliggen, dus dat maakt het tot een mooie cross. En ze hebben nu de capaciteiten om er nog meer zand in te leggen, dus... Moest ik parcoursbouwer zijn, ik had er meer zand in gelegd. Gaan we nog wat mee wachten zeker. Hè? Eerst nog dat gevecht aangaan met Sven Nys vandaag. Kan het? Ja, ik denk het wel. Verleden week kon het ook. Maar ja, Sven is voor het moment gewoon sterk. En dat zeggen we nu al 6 weken. En, ja, het is gewoon wat het is. Hè. Er is voor het moment weinig aan te doen. En ja, jammer. Ga je de wedstrijd hard maken?
Ik heb hier vandaag geen klassement te verdedigen. Dus ik ga niet gelijk als een domme naald terug op kop rijden, gelijk als in Roubaix. Dat zal voor andere mannen zijn vandaag. Dat is, welke tactiek is er dan wel? Aanklampen, jongen. Aanklampen. Ik geloof er niks van, Niels. Ik ook niet, maar we zullen wel zien hoe dat de benen zijn. Maar ik denk wel goed. En we gaan wel zien wat de koers brengt. Maar ik ga proberen om de koers te winnen, maar niet met een uur op kop te rijden. Op een andere manier? Ja, heb je rechts binnen doorrijden. Succes met het vinden van die weg. Merci. Wij komen van het zonnige Spanje en er waren allemaal verhalen dat sneeuw en ijs en alles wat erbij hoort. En dat is niet. Dus het is... Het is koud, maar niet echt heel koud. En het parcours ligt er, ja. Zo, klein beetje vettige bochten beginnen eraan te komen. Dus laat de zon zijn werk maar doen. Radomir Simonek, 2 keer gewonnen hier al. En aan de Scheldeboorden, kan dat vandaag ook? Zoals zien, de parcours was niet slecht. Voor mij is het beter als ze de zand een beetje minderen. Natuurlijk. En de grond is ook een beetje... Beetje op de ijs of een beetje schaaf, dus dat is beter. Maar zoals zien. Scheldecross, snel parcours. Misschien nog wat sneller dan de voorbije jaren. Dan denken we, Kevin Pauwels gaat hier nog eens een overwinning pakken. Hopelijk, ja. Het is al een tijd geleden van Talbot, dus. En ik heb er nog maar 1, dus mag je wel. Heb je het gevoel dat het kan vandaag? Oh, als ik een goede dag heb, dan kan dat wel, denk ik wel. Het is niet dat heel veel wat zand is, dus... De conditie is goed, maar natuurlijk op zo'n wedstrijd komt er een andere man naar voren. Je moet hier niet echt de power hebben, je moet hier gewoon een beetje kunnen sturen en in de rechte stukken naar 40 per uur kunnen fietsen en dat kunnen er heel veel. Het is niet echt op de macht, niet echt op de power. Ik heb het liever op de power, op de pure conditie, want de conditie is zeker en vast goed. Ik voel me eigenlijk nu veel beter. Vorige week en het weekend kokzijde gieten had vooral met mijn valling kokzijde te maken dat mijn rug volledig geblokkeerd zat. Ja, dan slechte weer. 2 weken geleden in Mallorca deed er geen goed aan. En nu heb ik een hele goede week achter de rug. Kinesist geweest, heel hard getraind met de ploegmaat Schinder in Mallorca. Dus ik ben er wel klaar voor. Het is een snel en technisch parcours. Mijn morgen overreis denk ik dat het voor mij vandaag zal moeten gebeuren. Dus ik ga dat dan ook proberen eigenlijk. Minder zand dan de voorbije jaren. Is dat goed nieuws voor je? Ja, zoveel verschil maakt het niet uit, denk ik. Anders die stuk niet eruit waren, maar toch sowieso ring in het zand. En ik denk niet dat het verschil zal gemaakt worden in die stuk in zand die nog overblijven vandaag, denk ik. Het is niet een parcours dat ik in ga uitblinken, maar het is wel tof. Het is niet voor het klassement. Het is een keer, er wordt een beetje anders gereden. Dus, Gedaar de kansen vandaag voor Jan de Nieuwelaar? Ik denk dat ik er eerst weer even moet inkomen met even te gaan trainen. En een week eruit te zijn, het lijkt niet veel, maar het is toch weer raar om... Het is like een eentje geleden, omdat je gewend bent van iedere week 2 keer te staan en dan een keer niet. Maar ik ga hier zeker proberen mee te spelen. Vandaag de tweede helft van het seizoen. Is het vanaf nu mikken op die wereldbekerselectie? Want dan weet je, ik ben goed bezig. Maar dat is geen doel op zich. Je krijgt wat je verdient. En als de komende weken goed zijn en ik kom in aanmerking voor die selectie, dan gaan we wel zien. Maar voor het ogenblik is er niks aan de selectie op te merken. En het is aan mij om daar werk van te maken en dat de komende weken misschien wel terug te doen. Bart Arnout, de mooie Schelde achter je. Een mooi crossparcours. Heb je er zin in? Ja, zeker. Heb ik meestal wel eens. Maar hier... Het klopt dat je hier wel eens mooi uitzicht hebt. Hè? Dicht bij de stad en toch ver weg eigenlijk. Dus ik vind het mooi en ik vind het een mooie ronde. Een beetje zand en wat draaien keren. Dus ik kom wel heel graag naar hier. Ja, wij komen ook graag naar hier. En ik vind het ook een heel mooie ronde. We gaan er zeker vast van genieten het komende uur. Welkom opnieuw vanaan de boorden van de Schelde in Antwerpen. De Scheldecross komt er zo meteen aan. Het is een mooie omloop, goed bereidbaar en vooral veel zand. Iets minder dan vorig jaar, zoals daarnet al gezegd. Maar het blijft zeker en vast de moeite. U ziet hier intussen de namen van de winnaars van onze sms-wedstrijd. Mark Koppes uit Landegem is de gelukkige winnaar van de €1.500... geschonken door het Landbouwkrediet. En Greta Germijs uit Oostende won de Ridley-fiets. Zij hebben die te pakken gekregen na het sms'en bij onze laatste afspraak. Dat was in Gieten in Nederland.
Deze mensen hebben al een sjaal aan van het kampioenschap van België in Mol, dat in januari gereden wordt. Ik heb nogal veel mensen met die sjaal hier zien rondlopen. Ook daar zal het over de kop lopen zijn, allicht. Goed, wij zijn er klaar voor. De renners zo goed als. En we kijken hier naar de man die al twee keer deze Scheldecross won. Radomir Šimunek. Hier de wereldkampioen, Niels Albert. Albert, ook al is winnaar hier op het strand. Nu nog in een Palma-struitje. Dat was al 6 jaar geleden. Kevin Pauwels. Steeds beter is hij aan het rijden. Klaas van Tornhout. Ook in goede conditie, maar met pech achteruitgeslagen vorige week in de wereldbekerwedstrijd in Roubaix. De man die alles wint dit jaar, Sven Nys. Bart Arnouts, heel regelmatig, behalve vorig weekend dan. Rob Peters, die we vandaag ook wel vooraan mogen verwachten. En hier de Zwitser Simon Zahner. Geen Tara Marca aan de start vandaag, maar Zahner gaat proberen om zijn landgenoot te doen vergeten. Dat zal moeilijk worden, maar je weet maar nooit. We hebben hier een 46 deelnemers, dat is een flink pak, Erwin. Maar we hebben hier ook wel beloften aan de start staan. Ja, dat is een van de weinige wedstrijden. De Soudal Classics in het algemeen als serie hebben zowel gemengde wedstrijden voor elites als beloften. En ja, zo kunnen we ze testen. En het, was daar, het leek bijna een valse start, maar ze zijn allemaal toch wel goed vertrokken met centraal in beeld Sven Nys. En het is Kevin Pauwels voorlopig die aan de leiding rijdt, maar nu komt daar Zahner. Zahner met Sven van Tournout in het wiel. En die kijkt al meteen om van Tournout te zien waar Sven Nys staat. En Sven Nys zit goed in het wiel van zijn ploegmaat. Dus Sven van Tournout, Zahner en Sven Nys, dat zijn de eerste drie posities. En kijk hier, dat pak van die 46 man. Het is een serieuze bende, hoor. Ja, Šimunek ook goed vooraan. Een heel glad bochtje daar, maar gelukkig komen ze er voorlopig allemaal goed door. Dat heb ik bij het losrijden heel veel renners zien vallen. Maar de start is hier op zich minder belangrijk. Het is een groot breed parcours met, op snelheid. En, ja. Het is even goed om zesde, zevende te starten. Zelfs tiende positie is helemaal geen ramp. Ja. Maar uiteindelijk is het wel goed om vooraan te zitten wanneer je het zand ingaat aan de Schelde daar. Hè? Dan kan je inderdaad beter tweede, derde, vierde man zitten. Maar er is nog geen man overboord. Dus, Hier zijn we in de zone waar vroeger de aankomstlijn lag. En dan gaan ze nu richting kust, wou ik zeggen, de dijk. Met nog altijd Sven van Tournout, Šimunek, Zahner, Nys. En hier het grote pak. Ja, Niels Albert niet echt heel goed vertrokken. Maar hij heeft nog natuurlijk alle tijd. Ik herinner me hier het Belgisch kampioenschap 2 jaar geleden. Was hij ook helemaal achteraan weg. En op het einde van de eerste ronde komt hij vooraan aansluiten. En direct erop en erover. En de koers was gereden. Ja. Hier zitten de renners even verscholen achter de massa. Maar zo meteen gaan we ze hier het zand zien induiken. En meteen van de fiets iedereen. Fietsen zitten hier niet in deze zone. Er zijn wel sporen, dus ik vermoed dat er een renner alleen daar kan aankomen. En mooi zijn tijd nemen om zich in de sport te wringen. Dat je dan wel kan rijden. Maar ja, in de start wordt er geen risico genomen. En springt iedereen dadelijk van de fiets. En gewoon in de berg aflopen zagen we Niels Albert al enkele posities inwinnen. Dus Sven van Tournout, goed weg. Komt ook terug van Mallorca. Hij heeft daar 2 weken gezeten. Zijn compaan en vriend Sven Nys, die is even over en weer moeten vliegen. Hier dan Pauwels met Ijsing, met Van Tournout, Jim Arnouts, 4 renners van Sunweb Revor. En ook Thijs Al zagen we daar nog een oud winnaar hier. En kijk, Šimunek probeert daar rond te rijden. Het is mogelijk, hoor, hier. Het is mogelijk. Ja, het is alleen een beetje een risico, want je moet daar ineens een bermpje afduiken van een goede 40 centimeter. En dat is niet zonder risico, maar je kan er wel tijd mee winnen. Ja, we zagen daar zo'n uurtje geleden Philip Walsleben. Ik heb hem hier wel 10 keer naar beneden zien rijden, tot hij al fietsend boven raakte. Dus het is echt wel te doen. Maar dan moet het allemaal meezitten natuurlijk. En dan moet je zeker niet in een pelotonnetje van 40 man samen hangen. Ja. Sven Nys daar even aan Sven van Tournout iets vertelde van we gaan het zo of zo doen.
Ja, dan wil er blijkbaar toch een harde wedstrijd van maken. Als je ziet, dus Sven Nys van de laatste weken komt meestal uit de achtergrond tegen het einde van de wedstrijd aansluiten. Maar nu heeft hij een hele goede start genomen. Ja. Hij is 3 keer al winnaar hier van de Schelde Cross. 3 op 8. 3 op 7. Dit is de 8e editie. Hier haaks bochtje. Nog altijd Zaner goed mee. Dan Dieter van Toerenhout ook in 5e positie. En dan zagen we Rob Peters als 6e man. Sven Nys kijkt even om. Nog even doortrekken. Proberen in die eerste ronde al een eerste schifting te bewerkstelligen. Ja, het is vooral zijn grote concurrent Niels Albert is niet dadelijk mee. Dus hij zal misschien nog niet echt willen wegrijden, maar toch het tempo hoog houden. Zodanig dat Niels het toch wat moeilijker heeft om terug tot het wiel te komen. Toch wel dadelijk een kloof. Ja, en Sven van Toerenhout die ook een goede indruk geeft. Hier achtervolgers, dus met Peters, met Bosmans is ja, het, ja. Bosmans zit er ook, IJsing. IJsing, ja. Hier pas Albert met Walsleben in het wiel van de Knecht. Bart wel eens ook niet al te goed gestart. Thijs Al hier. En ook lopen in zand kan vermoeiend zijn. Hè? Dat is heel vermoeiend. En vooral als je dan bergop moet lopen. Er zijn toch 3 heuveltjes waar ze tegen naar boven moeten kruipen. Plus dan hier deze trap. Ja. En die trap ligt zo net met tredes die moeilijk om er 2 te nemen. En eentje is dan weer net precies te min. Dus het is moeilijk. Langs de publiekstent, dan daarna langs de VIP-tent. Het is eigenlijk allemaal goed opgesteld hier, vind ik. Het publiek heeft er veel plezier aan. Het heeft wat geduurd voor de massa hier kwam opdagen vandaag, vond ik. Maar nu zijn ze er toch. Dat is meestal zo met crossen. Als je een gemiddelde cross om 1 uur na de middag een kijkje gaat nemen, dan is er precies niemand. En tussen 2 en 3 komen die precies allemaal ineens allemaal tegelijk toe. En Simon ik toch weer goed mee. Het is toch een wedstrijd die hem ligt. Ja, sowieso al 2 keer gewonnen, maar dan zit dat toch ook in het hoofd. En dan zie je toch dat zo'n renner veel gemotiveerder is dan zeg maar gelijk welke andere cross. Ja, en de 2 keer dat hij hier gewonnen heeft, was het natuurlijk wel meer sneeuw. Zeker de eerste keer was echt een sneeuwparcours. Die 2e keer ook redelijk bevroren toch. Toen hij nog met Sven Nys een robbertje moest uitvechten in die laatste ronde. Ja. Maar ook hard bevroren. Nu is de bodem wel licht onttooid, maar het blijft sowieso een harde bodem. En hier en daar zijn er toch nog gladde stukken. Dus het is niet helemaal hetzelfde, maar het heeft toch wel iets van de wedstrijden die hij toen won. Het is serieuze bende hier. Hier de coach, Jan Verstraeten. Aanmoedigingen voor Nys en Van Toerenhout. Kom aan, mannen. En dan hebben we het inderdaad. Hij trekt 2 renners op kop, hè. In eerste en 3e positie. Dat zou normaal gezien toch het merendeel moeten kunnen overspringen. Ze liggen niet echt heel hoog. Ik schat een 35 centimeter, dus maximaal kan dat 40 zijn. Maar als ze 35 liggen, dan kan het dubbel aantal renners erover ten opzichte van een hoogte van 40. Ja, 7 minuten en 10 seconden hebben ze hier gereden. Dat is inclusief de start. Dus die startlus moet er nog afgetrokken worden voor de rondetijden bepalen. Dan gaan we hier een ronde of 8 hebben, allicht. En er zijn er al veel aan het afzien, hoor. En Chris? Ik sta bij Jan Verstraeten, de ploegleider, die het graag ziet gebeuren. Sven van Toerenhout samen met Sven Nys die wedstrijd resoluut in handen aan het nemen. Absoluut. Sven van Toerenhout was de laatste weken al beter bezig met Hasselt, Aspergaveren, Gieten.
Vandaag heeft Sven een hele goede start genomen. Ze hebben samen ook 2 weken in Mallorca gezeten. Ze hebben ook samen heel efficiënt getraind samen. En blijkbaar begint het toch zijn vruchten af te werpen nu, ook bij Sven van Torenhout. Is dat bewust dat ze de wedstrijd in handen nemen? Want Sven zei het al, ik heb geen zin om vandaag weer een hele achtervolgingsrace te rijden. Bewust, ik denk een goede start is altijd heel belangrijk in elke cross die er gereden wordt. Voor Sven van Torenhout ging dat in het begin van het seizoen moeizamer. Vandaag zit hij eigenlijk vrij gemakkelijk van voor. Er vallen gaten al en ze blijven met 2 van voor zitten. Sven Nys heeft natuurlijk controle over de wedstrijd, maar dat zijn we al een beetje gewoon nu de laatste weken. Maar natuurlijk is dat een heel comfortabel gegeven wat er zich nu voordoet. Oké, bedankt Jan Verstraat. Jan Verstraten met de baard. Ja, Sven gaat toch duidelijk niet wachten. Het is een heel andere tactiek dan degene van Roubaix. Of de wedstrijden ervoor, Kokzijde bijvoorbeeld. Waar hij toch ver van het achtergrond moest terugkomen. En hier dus Bosmans die bij het groepje met Saner Dieter van Toerenhout gekomen is. Ja. En Simonek is de enige die mee kan. Nijs kijkt om, ziet alleen Simonek mee. Hier dan Sven en Dieter van Toerenhout, Simon Zaner en Wietse Bosmans. En dan komt daar af Rob Peters met Eysing. Met Jim Arnouts en met Kevin Paulus. Ik zag hier Zaner, een van de renners die hier nog gewoon is, zonder camper. Gewoon in zijn auto zat hij zijn rugnummer op te spelden. Ja, het is een heel andere wereld, hè. Buiten België. Dan, en zeker Zwitserland, als je ziet. Zwitserland was vroeger het mekka van de cross. En nu een verschil. Ja, eigenlijk wel leuk om te horen wat die coaches daar hun renners toeroepen. En ze staan broederlijk naast elkaar, Mario de Klerk en Jan Verstraten. De concurrenten, Verstraten voor het landbouwkrediet, Kamp, de Klerk, Sunne Prevor. Zij zitten voorlopig niet vooraan mee. Nee, vooraan zijn er wel 3 BKCP'ers mee, terwijl het niet Niels Albert is. Dus ja, zo zie je maar. Maar daar hebben ze wel in de ploeg een paar renners die dit soort crossen heel goed kunnen. Van die heel snelle snelheidscrossen. Rennen zoals Simonek, Dieter van Toerenhout, ja, die zijn daarvoor gemaakt. Ja. Ik heb ook het gevoel dat Dieter van Toerenhout er zijn wedstrijdjes uitpikt. Af en toe, ik kan niet zeggen dat hij er zijn voeten aan veegt, maar dan denk je van, vorige week was hij zo goed en de week erop is hij ook goed. En tussenin laat hij het even hangen. Ja, ik geloof dat hij vorig jaar ook derde was. Dus ja, dat is een cross die hem duidelijk ligt en zal extra gemotiveerd zijn. Ja. Stond er op het podium samen met Sven Nys, met Tom Meeuwissen, die toen tweede was. Tom Meeuwissen, die er hier vandaag niet bij is. Die heeft al zijn dosis pech gehad dit jaar. Sukkelde ook nog altijd een beetje met de schouder. En doet dan ook rustig aan. Ja, Kevin Paulus probeert de sprong te maken. Sven van Toerenhout die daar zijn snelle start iets wat aan het bekopen is. En de adem van Kevin Pauwels voelt. Daar komt Pauwels nu om de bocht. 15 meter zeg maar. En in de achtergrond veel plezier. Mensen die genieten van de aanmoedigingen. Er zijn hier Australiërs. We hebben zelfs een Griek en een Hongaar hier aan de start. Oh, en val van Simonek op de trap. Ah, jee, dat kan pijn doen. Kan pijn doen. Ja, en dan is het ritme even gebroken. Dus zeker in zo'n snelle cross in het begin. En te zien dat hij toch niet te veel voeling verliest. Nog eens kijken hier. Ja, gewoon mistrapt. De voet niet hoog genoeg opgeheven voor de volgende treden. Ja, en kijk, zo volgens dan in de materiaalpost. Ze hebben daar ook een monitor. De monitor van 4. En daar maken de coaches handig gebruik van. Het is toch mooi dat we weer een Zwitser mee vooraan hebben van vorige week Tara Marcas. Nu Simon Zaner, die ook wel houdt van dit soort snelle crossen. En
Ja, Sander die ook meer en meer begint te crossen. Dus heeft het lang op de weg geprobeerd. Is eigenlijk ook een goede wegrenner. Goede tijdrijder ook. Maar reed voor BMC vorig jaar nog en heeft daar een onvoldoende gekregen. En moet het nu een beetje, moet ze opnieuw zijn weg wat zoeken. En ik vermoed dat hij denkt, als ik hier goed score in het veld rijden en ik kan af en toe goede startpremies krijgen, dan kan ik eigenlijk toch nog een deftig loon hebben om van te leven. Want één keer dat je niet in een grote ploeg zit. En de cross, als je zeker bij die top 10, 15 hoort, kan je goed je boterham verdienen. Dus, en daar is hij op het moment net bij. Meestal in de grote wedstrijden tussen 10 en 15. Als hij nog een beetje kan opschuiven, dan zou dat heel mooi zijn. Ja. Meestal is de start goed en dan valt hij terug. In de Zwitserse crossen, zoals altijd op het podium, heeft één wedstrijd gewonnen dit jaar. Een klein crossje in Gansingen. En nu heeft Sander Uzi er ook over gesprongen met de fiets. Vorige ronde deed hij dat niet. En had toen ook wel gezien dat hij de enige was die dat niet deed. Chris? Ze komen onze richting uit, einde van de tweede ronde. En Sven Nys neemt het opnieuw over van die... Einde van de tweede ronde. Geen Chris voorlopig, maar die komt wel. En ze komen allemaal dichter. Hier de wereldkampioen. En dan Arnouds, Walsleben. En Klaas van Tornhout met Rob Peters, met Gil. Bart Welles, die dan binnenkomt met Van Amerongen. Chris? Ja, wat wou ik vooral zeggen is dat Dieter van Tournout daar net toen hij op kop zat. Hij zat maar achterom te kijken hier in de materiaalpost. Achterom kijken, waar zit mijn kopman, wat moet ik nu doen? Wie we hier hebben, de Leeuw. Ja, zijn zoon heeft meegereden bij de nieuwelingen. Hè. We zien hem tegenwoordig quasi elke week op de cross. Ja, Museeuw ook begonnen als crosser. In het truitje van de Zeemeeuw. Dat is zeker geen slechte leerschool. Uiteindelijk moet je vooral, als je jong bent, techniek leren. En de techniek leer je vooral in de cross. En de motor die moet pas later komen als je 18, 19, 20 jaar bent. Ze gaan hier allemaal een beetje terugkomen. Het is inderdaad Pauwels die het lange lint teruggebracht heeft tot van voor. Maar ik had het ook wel verwacht, een wedstrijd met top 10 in de finale. Een grote groep van misschien wel 10 renners. En dan zal het er gewoon van afhangen. Als er natuurlijk één iemand echt superbenen heeft en die wil niet wachten en er een harde wedstrijd van maken, dan kan het wel anders lopen. Maar het is een moeilijke wedstrijd om heel de tijd alleen te rijden. Ja, en nu hebben ze daar toch gereden. Zoals hij in het begin aangaf, één keer dat de wedstrijd wat op gang is en er meer afscheiding is, dan gaan ze proberen fietsen. Kijk, Bart Arnouds probeerde wel, maar Walsleben reed daar iets te traag voor hem. En dan moest Bart Arnouds ook van de fiets. We zijn in ronde 3 van de 8. We gaan hier 8 ronden rijden. Balancerend werk van Kevin Pauwels. Zocht daar steun bij het hek. En ondertussen een nieuwe versnelling van Sven Nys. Die heeft gezien dat het groepje, dat het er een groot peloton terugkwam. Kijkt nog eens om en ziet dan wie zijn achtervolgers zijn. Oké, ik ga alleen proberen, want ze komen allemaal terug. Dat is niet de bedoeling. Hier de 3 ploegmaats. Dieter van Toerenhout, Wietse Bosmans. Oh nee, Simon Zaner uiteraard zit daar ook nog tussen. Pauwels, het is wachten op Simunek. Hier is die. Ja, Pauwels maakt net op de juiste moment de sprong van het achterste groep naar van voor. En ook Niels Albert is daar aan bezig. Want het wordt tijd. Sven Nys duwt de gaspedaal nog iets extra in. En dan moet je natuurlijk niet wachten. Ja, hier Christophe Kop. Mooi dat hij zo ver meekomt. Ton Aerts. Het zijn vooral op deze stokken dat het moeilijk is om alleen te rijden. Hè. Dus ik weet nu niet hoe de wind staat. Maar de wind staat daar. Krijg je pal ofwel in de rug ofwel op de neus. En dan is het moeilijk. En het is Zaner die de sprong blijkbaar maakt. Ja. Probeert alleszins. Zaner niet meteen een zandspecialist. Maar wel een specialist van de heel snelle crossen. Dus je ziet hem heel vaak op kop vertrekken. Vandaag trouwens ook. En dan valt hij meestal op zwaardere crossen tweede, derde ronde weg. Maar net zoals Taramakas, op een snelle cross kunnen die mannen heel lang blijven aanklampen. En laten we hopen dat we
eens een buitenlander krijgen. Het zou mooi zijn voor de sport. Sven Nys die daar zijn fiets even achterliet. In de bocht waar ook Katie Compton hetzelfde overkwam. In de vrouwenwedstrijd dus. Mocht u pas nu kijken, Katie Compton won de wedstrijd bij de vrouwen. Bij de juniors was de overwinning voor Ben Boets. Boets die won en geen Mathieu van der Poel. Van der Poel is vertrokken naar Frankfurt, waar morgen ook een internationale wedstrijd gereden wordt. Van der Poel rijdt in Duitsland dus. Het is op de tanden bijten voor het Zaner. En Bosmans, heel verstandig en knap wat hij er doet. Is nog altijd belofterenner. Maar het is een beetje zoals wat Lars van der Haar doet. Die kan ook in als belofte al ver en goed mee met de profs. Ja, Lars van der Haar heeft hier vorig jaar toch ook voor de eerste keer echt tussen de grote jongens gereden. Als belofte. En ik geloof dat hij zevende, achtste was zeker. Zevende, ja. Ja, zevende positie. Wat ja, toch knap was als 20-jarige toen. Hè. Zeer zeker. Nu, Bosmans is eigenlijk profrenner. Heeft een profcontract bij BKCP Powerplus. Maar heeft de leeftijd nog van belofte. Dus hij mag doen wat hij wil. Ja. Hier de Jos. Jos Pauwels. Dat hebben ze gedaan. In ieder geval het even stil. Kevin komt vooraan aansluiten. En dan zal normaal gezien Niels ook wel vrij snel erbij komen. Sven heeft even de benen stilgehouden. En daarmee hebben we niemand minder dan Wietse Bosmans op kop hier. We krijgen een heel andere wedstrijd nu. Het gegeven dat Pauwels er hier bijgekomen is. Dat gaat de wedstrijd in een andere plooi gooien misschien wel. Pauwels is natuurlijk een snelle man en zeker op het einde. Moeten ze hem kwijtspelen. Dus, Als deze, dat kan alle kanten uit. We hadden een aantal outsiders op het voorplan verwacht. Wie we hier vandaag ook niet zien, dat zijn de Fransen. Maar er is een goede reden voor. Er is de derde en laatste manche van de Challenge National dit weekend. En voor de Franse renners is dat nogal belangrijk. Ja, dat is zelfs vaak een verplichting. Want we hebben dit jaar het meegemaakt dat we contracten hadden met renners. En dat ze dan toch niet komen opdagen. En in Frankrijk reden. En dan kregen we achteraf de uitleg dat het gewoon een verplichting was van de Franse bondscoach. Die ja, die Challenge National als een verplichting oplegt aan alle Franse renners. Doen ze dat niet, dan dreigen ze uit de wereldbekerselectie of de WK-selectie te vallen. Ja, maar erg logisch zijn ze daar ook niet altijd in. Want zoals een Duval bijvoorbeeld, die heeft een Boulot. Die hebben ook al Challenge National wedstrijden niet gereden dit jaar. Ja, het hangt er een beetje vanaf. Ik denk voor de allerbeste renners, die kunnen het zich permitteren. Maar de mindere goden moeten verplicht aan de start komen. En, ja. Het is zoals 20 jaar geleden. Moest je naar Zwitserland om te leren crossen. En nu moet je in België zijn. En dat is een spijtige zaak dat ze toch... Ik versta wel ergens dat ze hun eigen crossen willen beschermen, maar van de andere kant moet je hier leren crossen. Chris. Ik sta bij Christophe Roodhoofd. Hoe bekijk jij de wedstrijd tot nu toe? Wietse Bosmans nu aan kop, dat moet je graag zien. Ja, voor ons verloopt het vandaag wel oké. Wietse, Dieter, Adamie zijn vooraan. Dat doet wel eens deugd om de ploeg zo te zien functioneren. De Zalbert zei het vooraf, ik ga hier niet weer al het werk opknappen. Het is dus bewust dat hij traag gestart is, of niet? Ja, ik denk niet dat Niels ooit bewust traag start. Maar hij was vandaag niet supergoed weg. En de koers is hier een beetje ambetant met die lange zandbak. Als je snel moet lopen, dat is niet optimaal natuurlijk. Maar ik denk niet dat het bewust is. Hij is op dreef aan het komen nu? Ik denk wel. We hebben dan in Spanje veel getraind. Niels heeft weinig kunnen doen met de crossfit specifiek. En met die 2-3 ronden zal er wel goed geweest zijn. En hij zal nu wel vooraan aansluiten. Ja. Oké, beloftevol voor het tweede deel van de wedstrijd. Bedankt. En we zijn dat net in beeld aan het krijgen, Chris. Albert die links, ja, wou ik zeggen, komt daar net in beeld, komt die achtergrond. Hij komt steeds dichterbij, Niels Albert. We gaan hier nog een heel speciale wedstrijd krijgen, denk ik. Maar die renners hebben natuurlijk quasi allemaal in Spanje gezeten. Een week veel kilometers gedaan, terug aan de basis gewerkt. En
vermoedelijk niet in het veld getraind. Ik zou ook niet weten waar ze dat daar in Mallorca moeten gaan doen. En kijk eens hoe snel hij erbij gekomen is. Ja. Hier is hij, de wereldkampioen. Dat is één goede beurt in het zand. En dan kan je ineens zo'n gat dichten. Ja. Maar dan hebben ze van die renners die daar goed tegen kunnen, die een week niet op de crossfiets hebben gezeten. Tenminste wel op de fiets, maar niet met crosstypen of het crossgevoel hebben gehad. Sommigen kunnen daar goed tegen en zijn direct mee. Anderen hebben een paar ronde rotatie nodig. Of zelfs een hele wedstrijd en zijn misschien morgen ineens heel goed. Het staan er maar beuken vooraan, afzien ook. Maar hij rijdt ook nog altijd in tweede positie achter deze Kevin Pauwels. Voor wie het heel gezwind gaat op dit ogenblik. Staan er hier dan Bosmans, Nijs, Albert. Ze zijn er allemaal. Dieter van Toernout, Simunek. En hier komt dan Jim Arnouts ook aansluiten. Ja, mooi dat we nog een paar jonge mannen zien die een goede wedstrijd aan het rijden zijn. En nu gaat ook Mario zien dat Arnouts aankomt. Ja, Kevin Pauwels, hij loopt uit. Wie moet daar nu het werk gaan doen? In principe Niels Albert of Sven Nijs, het hangt er een beetje van af. Sven is nu aan het opschuiven, dus ik vermoed dat hij wel een ronde een beetje op het gemak heeft gereden. Maar hij moet nu uit zijn pijp komen. Ja, Nijs komt alleen af. Heeft het gezien. Gaat Pauwels hier niet te veel voorsprong geven. Zo'n cross kan je dat ook niet als je een renner als Pauwels 20 seconden voorsprong geeft, dan is de wedstrijd quasi verlopen. En als Sven. Nu, Pauwels is een heel on-Pauwelse wedstrijd aan het rijden. We zien hetzelfde gebeuren: hè, dat Pauwels in de aanval gaat. Hij speculeert nogal vaak op zijn spurt. Dat is waar, maar als een goede Pauwels doet dat wel. Dus de Pauwels van Tabor bijvoorbeeld, die gaat resoluut op kop rijden en die blijft het gaspedaal indrukken. En, we zien alleen de Pauwels die net dat tikkeltje minder is ten opzichte van ik zeg maar een Albert of een Nijs, die rijdt mijn zin iets afwachtend. Hij is snel en hij zou zeker bij ingang van de laatste ronde veel meer zijn stempel moeten drukken op een zekere positie kiezen. En hier moeten ze passen voorlopig op de tegenreactie van Sven Nijs. Niels Albert wil wel. Oh, dat bijna een serieus ongeval daarvoor. Wietse Bosmans kon zich nog goed in evenwicht houden, maar kwam er bijna heel slecht neer op dat hek. Hier is dat. Ja, iets te veel gestuurd. En ja, dat kan je moeilijk corrigeren in dat geloofje. Maar hij heeft geluk gehad. En hij is bijna tot in het spoor van Kevin Pauwels. De trap waar Simunek viel. En dan zal het er nu een beetje van afhangen. Als Sven echt op het wiel komt, gaan ze met tweeën door. Of valt het weer stil en dan kan Niels misschien aansluiten. Heeft het ook gezien, Kevin Pauwels. Gaat nu verstandig daarmee omgaan. Moet wel doorgaan natuurlijk. Want hij weet ook, wanneer hij stopt met trappen, dan komt niet alleen Nijs terug, maar dan komen al die anderen ook nog eens terug. En liever de wedstrijd hier onder hun tweetjes afwerken. En waar is dat grote blok van BKCP Power Plus nu? Ze zaten daar met vier man en nu voorlopig alleen nog Niels Albert. Ja, Niels alleen. Ja, de enige die er niet bij was in het begin, gaat het nu wel moeten doen. En dan hebben we opnieuw de zogeheten grote drie die vooraan in de wedstrijd zitten. Kijk, heeft zich ontdaan van Simon Zaner, Niels Albert. En gaat nu resoluut op jacht naar Kevin Pauwels en Sven Nijs. De manager van Kevin Pauwels. Zenuwachtig, zeker en vast. Pauwels wint niet zo vaak. Hij heeft dit jaar alleen nog maar in Tabor gewonnen. Dat was natuurlijk wel een knaller. Maar toch maar één overwinning tegenover de man die alles wint dit seizoen, Sven Nijs. 10 keer al de beste. Ja, Sven is dit jaar echt op een uitzonderlijk hoog niveau. Het is moeilijk in te schatten of de rest minder is. Ik denk dat het een combinatie is van de twee. Maar Sven die rijdt terug vol zelfvertrouwen rond. En 10 overwinningen. Het is zoals in zijn beste jaren. Hè.
En ik vind het wel mooi, de balkjes die de evolutie naar de iets minder hoge balkjes, zodat ook meerdere renners dat kunnen. Ja, vroeger was het reglement, moesten ze 40 hoog zijn en 4 meter tussen de twee balken tussenin. Nu mag het tussen 4 en 6 zijn en maximum 40 hoog. En je ziet toch als je die 35 ligt en 6 meter uit elkaar, dat quasi het heel peloton kan springen. Terwijl vroeger was het, ja, en Tom Meus en Sven Nys en dan hield dat al op. Bosmans met Van Toorn uit Arnhos. En kijk, Zahner heeft van zijn pluimen moeten laten. Komt hier nu over de streep met Simunek. Dan even wachten, nog iemand van die ploeg met Valsleben, met Klaas van Tornhout, Bart Arnouts. Nog verder zien we Van Amerongen hier met Sven van Tornhout, met Rob Peters, Bart Welles en Marius Gil. En Chris, waar zit jij? Ik sta bij Mario de Klerk. Mario de Klerk, dat moet je plezieren. Hè? Kevin Pauwels die mee aan de kop gaat sleuren. Ja, het is ook, voor mij was het ook verwacht. Die jongen zit al lange tijd in goede conditie, maar toch, vandaag krijgt hij wel een parcours dat hij heel graag doet. Die hem heel goed ligt. En hij zit, ik zie ook dat hij heel sterk is vandaag. Aan wat zie je dat? Ah, er zit power achter. Na een bocht, als hij hem recht stelt, rijdt hij volgens mij een tand groter dan Sven Nys. Ja. Dus de tweede overwinning van het jaar, dat zit erin vandaag? Ja, dat zit erin. Nou, zolang dat ze op kop rijden kan dat, maar het is toch nog lang de wedstrijd. Oké, bedankt. Ik heb intussen aan de aankomstlijn ook Toon Aerts en Hendrik Sweek zien passeren. Wat zeg ik? De andere Sweek, Laurens Sweek zien passeren. En dat is eigenlijk wel fijn om hen zo vooraan in de wedstrijd te zien. Vooral ze rijden voor renners met grotere namen zoals een Adams, een De Nuwelaere en dergelijke. Poging van Kevin Pauwels om er helemaal al fietsend door te raken, maar dat is niet gelukt. En drie leiders hebben we nu. Niels Albert er helemaal bijgekomen. Ja, Niels bleef op de fiets en had het mooie spoor dat Kevin gemaakt heeft. En reed er in één ruk naartoe. En dan heb je met zo'n zandstrook, lukt die goed, dan rij je ineens een gat van 30, 40, 50 meter dicht. Mis je dat, dan ben je dat terug kwijt. Het is vooral een kwestie van hier in het begin heel mooi erin sturen. Dat is nog niet echt een mooi geluifje gereden. Maar ja, daarachter vermoedelijk wel. Je zag ook dat Sven Nys daar door het manoeuvre van Kevin Pauwels ook aan het sukkelen was in die bocht. En dat was het geluk dus voor van Niels Albert. Hier heeft Kevin dan weer wel voordeel met zijn fiets links te dragen. Dat gebeurt niet vaak. Meestal is dat in het nadeel van de rennen. Maar in dit soort bochten is het in zijn voordeel. Ja, en deze drie zijn er intussen opnieuw 5 geworden. Want Simunek en Zahner komen aansluiten. En zijn niet alleen, ook Klaas van Tornhout is daar met Walsleben en Arnouts. Ja, echt groot zijn de tijdsverschillen hier niet. We gaan nog een spannend slot tegemoet gaan. Het is een snelle cross, dan spreek je nooit met minuten. Maar dan is het eerder beperkt tot de seconde. Dus ik weet nu niet hoe ver deze drie voor de rest zitten. Dat is maximum 15, 20 seconden. Ja. Dit is het ideale moment om even naar de reclame te gaan, Erwin. Hoe een wedstrijd kan keren. Niels Albert was misschien niet al te best gestart. Moest toekijken hoe al zijn ploegmaats vooraan zaten. En hoe zij aan het terugkomen zijn ook. En ook Nys heeft dat gezien. En ik denk dat Nys vooraan gaat versnellen nu. Hij gaat in ieder geval toch terug naar de kop. En ja, het is altijd goed op zo'n balkenpartij om op kop te rijden. Als je ziet wat er in Hasselt gebeurt. Er kan altijd wel iemand wegglijden of elkaar raken. En dan rij je best op kop. Einde van de vijfde ronde. Nog 3 ronden te gaan met Nys, Pauwels en Albert. En dat zijn niet zoveel seconden hoor. 3 seconden op Bosmans, Simunek. Aha. Samen komt nu aan de streep voorbij. Allemaal één zaten nu. Walsleben komt aan de streep voorbij. Bart Welles met Peters. Hier Van Amerongen met Sven van Toornhout. En dan daar de Poolse kampioen Marius Gil. En vooraan in het veld Nys, die versneld heeft dus. U heeft dat gezien. Iets voor het passeren van de aankomstlijn. Hier Thijs Al met Toon Aerts. Hier hebben we Toon Aerts. En dan is het de Woestijn. En deze drie
Zij kennen dit parcours intussen door en door. Nijs drie keer gewonnen hier. Niels Albert één keer de Scheldecross gewonnen, maar vooral kampioen van België geworden. One man show toen. En Kevin voorlopig nog niet, maar dat kan dit jaar veranderen natuurlijk. Ja, het is eigenlijk een parcours dat op Powell's een beetje beter geschreven is nu, doordat er minder zand in ligt. Zoals het er nu bij ligt, is het in principe beter, op papier tenminste, voor Kevin Powell's. Maar ja, met de Sven Nys van dit seizoen is dat heel moeilijk. En, eens kijken hoe ze er dit jaar deze keer doorgaan. Nu is Sven heel goed gedraaid. Ja. En dan zie je dat de rest ook makkelijk kan volgen. Hij maakt de spoor en ja. Het is altijd makkelijker in de zand in iemand zijn wiel te rijden. Dan maakt hij het spoor en dan kan je gewoon je fiets laten meedrijven. Maar wanneer Sven Nys dan van de fiets moet, dan moeten de anderen ook af. Kijk, ze komen aansluiten hier. Jim Arnout komt er gewoon bij. Die is er waarschijnlijk ook heel goed doorgereden en in één ruk de kloof gedicht. Dat is straf. Is hier een van zijn beste crossen van het seizoen aan het rijden, Jim Arnout. Ook Wiste Bosmans trouwens. Hè. Iets moeizamer start van het seizoen, maar de laatste weken toch terug goed bezig. Het gaat erop voor Arnout, maar hij geniet ervan. Hier dan Bosmans. In het begin van het jaar reed hij ook al een Isudal-wedstrijd mee met. Hij heeft gelijk, Mario de Klerk. Erin geloven, Jim. Ja, het is natuurlijk heel mooi als Jim vooraan komt aansluiten. Dan zou ik, als ik van hem was, gewoon op kop gaan rijden. Het is sowieso extra publiciteit meegenomen. En als hij een kloofje kan slaan met de rest, dan ze moeten nog altijd terug dichtrijden. Ja, en de vraag is, kan hij daar een steun betekenen voor Kevin Powell's of is dat moeilijk? Dat is moeilijk, maar je weet het nooit. Het is voor Kevin ook makkelijker als er iemand op kop rijdt die een mooi tempo onderhoudt. En, als er met tiende terug vooraan samenkomen, is het toch altijd een beetje dringen en je plaats verdedigen. En dan kan het wel eens zijn dat je ingesloten raakt. Voor dit scenario had ik willen tekenen vooraf. We hebben ook nog even over ogen, omdat het nu net om 3:30 heel laag tijd is, om de renners echt nog veel dieper tegen de Scheldeboord te laten draaien. Maar dat was quasi onmogelijk. De laatste strook waar er constant eb en vloed staat, daar zag je gewoon 10, 15 centimeter weg in de modder. En ja, dat samen met zand, dat zou heel slecht zijn voor het materiaal, voor de schoenen, voor terug in de plaatsjes te geraken. Dus we hebben het gewoon gehouden zoals vorig jaar. Ja, en als je moet lopen, je verliest je schoen misschien wel. Kan ook al. Ik ben er hier bij technisch bezoek enkele weken geleden is ingestapt. En je zakt er echt, dat is precies drijfzand. Hè. Dus je zakt er echt heel diep in weg. Ja, dat is ook de reden waarom het verboden is om te zwemmen hier in de Schelde onder meer. Het is drijfzand, maar ook die... Ja. Het is ijskoud, maar los daarvan, er zit daar ook een heel sterke onderstroom. Het is levensgevaarlijk. Had dat mooi geweest, dan hadden we nog iets dieper echt op de boord van de Schelde kunnen draaien. En, we hebben nooit gehad dat het tijdens de wedstrijd hoogtij was. En dan moet je heel kort draaien. Ik herinner me nog, ik denk dat het 2 jaar geleden was, dat alle palen er stonden en dan een stuk van het parcours stond gewoon onder water. Ja, de spandoeken die stonden gewoon 20, 30 centimeter in het water, onder water dus. En heel verschillende rondetijden, dat zie je ook in dit soort crossen, is traditioneel dat je tegen het einde van de wedstrijd snellere rondetijden gaat rijden. Zeker op zo'n snel parcours. Ja, en de laatste was dus de traagste ronde, dat is ook die ronde waarin het achtervolgende pelotonnetje teruggekomen is. Bijna teruggekomen is. En Jim Arnouts die is aan het begeven intussen. Heeft zich daar allicht wat geforceerd om terug te komen? Ja, dat geeft natuurlijk vleugels. Als je ineens bij de top 3 komt aansluiten, dan krijg je vleugels. Maar ja, je forceert waarschijnlijk toch ook een beetje. En,
Ja, dat is ook hetgeen we zagen bij Niels Albert eerder op de wedstrijd. Hij kwam voor een aansluiten. Toen versnelde Sven Nys opnieuw en moest Albert even passen. Maar is zich daar heel goed van herpakt. Ja, Niels is nu duidelijk de forcing aan het voeren. En, hij moet ook, we zijn over halverwege wedstrijd, wil hij nog aanspraak maken op die eerste pas. Want voor hem, tweede of derde, telt helemaal niet. Dus dan moet hij de kloof nu maken. En ik denk dat de grootste kans om weg te rijden erin bestaat in die zandstrook. Als hij daar als eerste kan indraaien, mooi door het zand rijden en de rest achter hem maakt een foutje, dan is er een kans. Hier Arnouds terug opgepikt. Jim Arnouds dan door de achtervolgers. Hier de balkjes. Die kunnen ook cruciaal zijn in de laatste ronde. Want wie daar als eerste die balkjes neemt. Ik heb over het algemeen al gezien dat Sven Nys, zeker als dat heel kort is, dat hij daar heel snel kan overgaan. Chris? Even dat tijdsverschil doorgeven, dat is toch alweer 10 seconden met die achtervolgers. Dus de winnaar zal wel bij die, uit die klassieke top 3 zijn. Het is lang geleden dat we dat nog eens meegemaakt hebben. Ja, inderdaad. En het is wel goed hier, de achtervolgers. Nee, ik trap niet meer, zegt Simonek. Het zal niet voor mij zijn dit jaar. Geen podium. Bosmans dan. Maar gaat die jagen achter zijn kopman Niels Albert? Allicht ook niet. En Jim Arnouds, die kan het voorlopig niet meer. Die heeft al zijn prik gegeven. Dus moet het misschien wel komen van Klaas van Tornhout, die we nog niet te veel gezien hebben deze wedstrijd. Nee, waarschijnlijk heel slecht vertrokken. En, ja, het is ook geen klassement, er is niks te verdedigen. Dus een beetje afgewacht. Ja. Of Mallorca benen, kan ook al. Alhoewel hij als enige niet naar Mallorca is geweest, geloof ik. Nee, inderdaad. Ja. We zullen er nog wel geweest zijn van de grote renners. Is hij zowat de enige die in België gebleven is. Ja, minder dan 2 ronden te gaan nog. En hier gaan ze zich opmaken om, ja, over een 30 seconden zitten ze terug in dat zand. Daar achtervolgers. Ja, de voet is eruit, Erwin. Ja, tuurlijk. Ze zien ook die top 3. Zelfs als ze nog tot op het wiel komen, als de gas terug opengaat in de laatste ronde, de laatste halve ronde. Dat zijn in principe zonder ongelukken de 3 mannen voor het podium. En hier, ja, wordt er gewoon gereden voor de 4e plaats en wordt er meer naar elkaar gekeken. Hier het zand, even kijken hoe dat gaat. Niels Albert vroeg van de fiets. En dan zie je meteen wat het gevolg daarvan is. Dat is meteen 10 meter achterstand. Ja, maar Niels is toch ook een goede loper. Hè. Ik heb hem dit jaar bijvoorbeeld in Niel een hele goede loopwedstrijd zien doen. En Niels is van deze 3 denk ik de beste loper. En natuurlijk, ja, er komt een gatje. En het zal moeilijk zijn om het op korte termijn ineens terug dicht te krijgen. Ja, en Sven Nys heeft gezien dat Albert in de problemen zit. En moet daar nu van profiteren. Want we zijn dicht tegen het einde van de wedstrijd. Er is nog niks verloren voor Albert. 1 goede zandpassage. Hier bijvoorbeeld verder doorgeraken. Kan hem al goed helpen. Ik zie hem nog wel terugkomen. In principe komt hij er nog wel terug bij, maar dan zal het toch krachtig gekost hebben. En ze zien elkaar altijd, hè. Volgende week hebben we een heel andere wedstrijd. Dan zitten we ook voor de Soudal Classics in Leuven. Wat mogen we daar verwachten? Ten eerste de volledige wereldtop. Er is in heel Europa dat weekend alleen nog een wedstrijd in Valencia. Dus iedereen die dat weekend wil koersen, moet naar Leuven komen. Dus buiten, ja, hier is bijvoorbeeld Tom Meusen en Lars van der Haar er nog niet bij. Die komen wel naar Leuven. Plus al de mannen die nu hier zijn. De Fransen? De Fransen zijn er wel een paar. Boulot zit er. Duval zit er. Moret is er niet. Ik vermoed dat hij gewoon een weekendje gaat passen of naar Spanje gaan. En het parcours, dat is licht gewijzigd. We hebben die lange strook tussen de eerste en de tweede materiaalpost volledig hertekend. Er komt nu een hellende strook bij in het bos. En ja, het zal een beetje afwachten worden wat het weer nog geeft deze week. Maar het is in ieder geval een mooie verbetering. Ook de technische lussen is nog een extra lusje ingelegd. Vorig jaar was het een heel zware wedstrijd. Gaat dat nu ook zo worden? Ja, ik had vorig jaar ben ik er voor een promofilmpje een week of 2 voor de wedstrijd naartoe geweest. En
was het een snelheidsparcours. En tijdens de wedstrijd zelf was het loodzwaar. Dus ja, moeilijk te zeggen. Het is een nieuwe cross. Ik vermoed dat het toch wel vrij zwaar gaat worden. Wat het daar toen ook vrij uitzonderlijk kregen we in de cross te zien. De Olympische mountainbike kampioen Kulavi. Ja, hebben we teruggecontacteerd. Direct na het mountainbike seizoen, september, oktober. Maar geen reactie gehad. Goed, Pauwels Nijs, dat is voorlopig de kop van de wedstrijd. Albert, die ziet het gebeuren, heeft nog meer dan een ronde tijd om daar iets aan te doen. Er is nog niks verloren. Maar, dan mag je toch niet te lang wachten. Daar is Niels Albert, inderdaad, echt groot is die achterstand niet. Nee, het kan zijn dat zij direct na de aankomst terug bij de laatste passage door het zand een hele goede beurt maakt en er heel mooi doorrijdt. Dat hij ineens terug tot op het wiel zit. Net zoals deze twee er juist zijn weggereden. Dus er is helemaal nog niks verloren. En het is mooi om te zien hoe de toppers, ondanks het feit dat hier geen punten te winnen zijn voor een superprestige of een wereldbeker of een B-post banktrofee, om het even. Ze gaan ervoor, ze willen winnen. Ja, waarom niet? De wedstrijd live op tv. Ze moeten toch koersen. En of als je hier nu aan 80-90% rondrijdt of het volle pond geeft. Het zijn profs en ze kunnen er tegen. Zeker met dit relatief lichtlopend parcours weegt dat toch niet door. Ja, en het is een cross die zijn plaats op de kalender zeker en vast verdiend heeft. Vroeger werd die cross nog op vrijdag gereden. Dat had te maken met waar heel veel mensen uit de havenwereld die dan vrij af kregen en naar de cross konden komen. Ja, dat was de laatste vrijdag voor het kerstverlof. Helemaal in het begin zelfs nog op woensdag. De woensdag na het Belgische kampioenschap heb ik hier ook nog nooit gereden. Maar nu op zaterdag. Ja, je bent er eens tweede geweest. Ja, dat kan ik hopen. Achter Niels Albert geloof ik. Ja, je bent een beste. Zou dat tegen Nijs geweest of tegen Pauwels? Wel, we vragen het aan Jurgen Mettenpenningen zelf. Wie is de beste? Want je roept, je bent de beste. Ja, ik denk Kevin dat hij hele goede benen heeft. Dat hij heeft tot de kloof op Niels Albert uitgediept. Dus nu de kunst om erbij te blijven en misschien de sport af te maken. Maar volgens mij heeft hij hele goede benen. Zie je dat zo goed, dat hij anders rijdt dan de voorbije weken? Ik zie dat wel, ja. Ik zie opnieuw de Kevin van een jaar geleden. De Kevin die vinnig is, die rondkijkt. Kevin die de kop neemt. Dat is een Kevin van een jaar geleden opnieuw. En Kevin die straks een tweede overwinning van het seizoen pakt? Ja, dat is wel heel mooi zijn. Maar goed, ik ben al blij dat de conditie heel goed is. Dat is voor mij het belangrijke vandaag nog als winnen. Maar winnen mag altijd, uiteraard. Winnen mag altijd. Dat zal wel van de ploegmanager. Ja, liefst wel, ja. Dank u wel. Jurgen Mettenpenningen. Op het podium zal hij alles in staan. De vraag is alleen op het hoogste schavotje ja of nee. En we weten al langer van Sven Nys dat hij niet graag cadeaus weggeeft. Dus hij gaat ervoor. Is nu aan die laatste ronde bezig. Hij kan er een heel lange van maken. Een heel lange spurt. Maar heeft ook al bewezen dat hij het vlak voor de aankomst gewoon één bocht iets handiger neemt dan iemand anders kan volstaan. Maar Pauwels zit daar nu vast in het wiel van Nijs. Hij gaat zich niet zomaar laten doen, denk ik. Nee, Pauwels is op papier de snelste natuurlijk. Zelfs met deze relatief korte spurt. Maar Sven Nys is dan iemand die in die laatste twee, drie bochten met gewoon een klasseflits 5 meter voorsprong gaan nemen. En dat is nog altijd de Sven Nys. En zelfs op zijn 36e, in principe zou dat soort kwaliteiten moeten afbotten met ouder worden. Maar bij Sven Nys geldt dat niet. En, ja, als we de logica, maar waar is logica als die gerespecteerd wordt? Of het bijgeloof. Pauwels was derde in Gieten, tweede een weekje later in Roubaix. Dan zou je nu op het hoogste schavotje moeten staan. Ja. En als ik van Kevin had geweest, dan had ik hier resoluut de kop genomen. Hij blijft in tweede positie hangen. Het is natuurlijk een keuze. Er gebeurt nu niks, maar voor hetzelfde geld maakt hij een foutje. En als je dan een kop rijdt, dan moet de andere ook afstappen. En ik had het gevoel dat Niels Albert aan het dichter komen was terug, hoor. Dat zou kunnen. Dat is toch nog een redelijke kloof. Ja. Dat had hij normaal gezien. Dan moeten ze echt gaan surplassen. Dus, ja.
En Sven Nys hield het goed in de gaten. En zenuwachtig krijg je de kampioen van België niet. Een ander zou zeggen, hoe kan ik die Pauls hier kwijtspelen? Ja, Sven heeft niks te verliezen. Hè. Hij heeft alles al gewonnen, al meerdere keren. Wint hij hier, zoveel te beter is hij tweede. Is er nog geen man overboord. Ook opvallend, Sven Nys stapt hier vroeg af. De anderen die rijden bijna tot beneden. Het maakt weinig verschil in tijd en in afstand. Dus, Nog even enkele minuten alles geven, Niels Albert. Je moet strijdend ten onder gaan en dat gaat hij zeker vast doen. Want hij heeft ze nog altijd in het vizier. Maar de kloof is te groot. Het gaat tussen deze twee. Hier nog even dat moeilijke zandstukje. Ja, ik verwacht nu dat ze gaan samen blijven tot echt vlak voor de laatste materiaalpost. En dan de balkjes. Hè. De balkjes. Als Kevin wil winnen, moet hij daar toch op kop zitten. Want Sven kan daar in principe op zo'n balkenstrook, al is het maar 2 meter. Dat zijn 2 meter te veel nemen vlak voor de weg. En Kevin moet daar resoluut naar de kop gaan. Als hij kan tenminste, want ik voel natuurlijk hun benen niet. Ja, het is razendspannend alleszins. Nys of Pauls. En kijken hier waar de wereldkampioen zit. Nog niet in beeld. En Nys gaat hier nog niet trap van de kop laten wegdrummen. Kijkt even om zeker te zijn dat Niels Albert niet terugkomt. Daar kan hij gerust in zijn. Het wordt heel moeilijk voor Niels Albert. Hoewel hij er alles aan het proberen is om daarvoor te zorgen nog. Daar rijden ze, maar het is o zo moeilijk. Hij kan misschien nog net tot op het wiel komen, maar dan is het toch te laat. Dus, Sven houdt toch het tempo relatief strak. Ook op de trappen moeten ze nog voorzichtig zijn. 1 mistrap kan volstaan. 2 jaar geleden is het daar in de afdaling gebeurd. Dat Sven een beetje de controle verloor in de sneeuw. En zodoende nam Simonek een paar meter. En Sven was verloren. Ja, 1 trap achterstand voor Niels Albert. Hij blijft zich geven hoor. Pauls speelt poker. En hij trekt er zich niets van aan. Maar toch, intern moet dat toch wel wat stress geven. Kevin die echt aan het wiel plakt. Nu tempo is ondertussen een beetje gezakt. Maar ook daarstraks, als het heel snel ging, plakte Kevin aan het wiel. En nu, Nys heeft Pauls al genoeg keren geklopt in de sprint. Dat gebeurt inderdaad, ja. En het is niet echt een heel lange spurt. Dus het is mogelijk om uit het wiel te komen. Maar het is toch best om op kop te dragen. Ja, we hebben dat bij de juniors ook gezien. Maar Martijn Budding, die eigenlijk wel behoorlijk snel is, toch onmogelijk nog kon terugkomen tot bij Ben Boets. Die de balkjes sneller genomen had. Ik denk dat de laatste rechte lijn 120, 130 meter is, ruw geschat. Ik weet dat het bordje van de 100 meter staat iets voorbij de bocht. En hier gaat Sven het tempo heel strak trekken. En de laatste aanwijzingen die ze daar krijgen vanuit de materiaalpost. En maar veel moet je die mannen niet meer zeggen. Ze weten hoe ze het moeten oplossen. Ja, en nu zullen we zien. Ja. Hoe snel gaan ze erover? Want dat is mijn risico. Allebei heel goed. Ja. En nu die laatste bocht die ze ingaan. Laatste bocht. Sven Nys kijkt nog even om. Ja, uit zijn pedaal. Ja, ook weer die pedaal die een parten speelt. En Pauls gaat erover. Kevin Pauls wint de schuldencross. En Nys kan er niet om lachen.
Ja, hij zet er vol aan en schot uit zijn pedaal. Dus dan kan je moeilijk nog corrigeren. Het maakt deel uit van het veldrijden natuurlijk. Het is ook de kunst om die pedaal perfect af te stellen. Ze moeten los genoeg staan of je kan er niet in en uit. Wat voor een veldrijden belangrijk is. Even nog kijken naar de verdere aankomsten hier van Tornhout. Vijfde voor Arnouds, Simonek, Bosmans. Jim Arnouds, ja. Jim Arnouds komt dan binnen. Rob Peters. Bart Welles. En dan nog Dieter van Toerenhout. We hebben een heel mooie cross gezien natuurlijk. Spannend tot op het einde. En, het had heel nipt geweest voor Kevin Pauwels om nog uit het wiel te komen en ernaast. Ja, bonkt op het stuur, Sven Nys. Hier zien we het gebeuren. Ja, hij zit links al niet in zijn klikpedaal. Okay, natuurlijk. Het was bij het uitkomen van die bocht eigenlijk al. Hè, dat, Ja, en het is dan een korte aankomstlijn, dan weet je dat het onmogelijk is. Tweede overwinning van het seizoen voor Kevin Pauwels. Hier komt dan Filip Walsleben over de streep. Niels Albert, de wereldkampioen, mag straks mee als derde. Daar Sven van Toornhout met Marius Gil en Thijs Al, de winnaar van de Scheldecross 4 jaar geleden. Hier is hij, Thijs Al. Het hele seizoen ook al met een baardje. Daar de lange Toon Aerts. Belofte er nog. Vraag aan iedereen om het parcours nog een tijdje vrij te laten. En belofte in elke betekenis van het woord. Mag trots zijn op zijn cross. En dit is Bart Arnouds. Bart Arnouds. Vijfde in de Scheldecross. Ben je daar tevreden mee? Ja, ik moet wel. Hè. Nee, ja, niet slecht, niet super. In het begin had ik het moeilijk. Misschien omdat ik deze week een rustige week heb gehad. Met het oog op volgende week weer wat meer te trainen. En kwam ik eigenlijk pas de tweede helft op gang. Op het einde kwam ik met Klaas voor de vierde plek. Wij wisten dat er niet meer in zat. En Klaas heeft een fantastische laatste ronde, dus ik kon hem net niet voorbij. Jij had ook een aantal goede laatste ronden, want we zagen je eigenlijk constant 8e, 9e, 10e rijden. 5e, dan moet je al bij al tevreden zijn. Ja, ik zag in half koers ongeveer, toen zag ik dat er om de eerste drie niks te doen was. Dat we daar niet meer bij gingen raken. En dan heb ik eigenlijk alles op de vierde plaats gezet, net zoals Klaas dat eigenlijk deed. En dan hebben we de laatste ronde volle gas en dan werden we 4 en 5. Dus half koers kon je het al wel voelen, ongeveer wat erin zat en wat er niet in zat. Oké, okay, bedankt Bart Arnouds. We halen er even Klaas van Toornhout bij. Klaas van Toornhout, mooie locomotief gespeeld voor Bart Arnouds, zeg hij. Want die had wel een snelle laatste ronde, zeg die Klaas van Toornhout. Wow. De conditie is heel goed, al heel het seizoen. Ik denk dat ik dat vandaag ook bewezen heb. Natuurlijk een hele, hele slechte start gehad. Veel mensen, veel renners die rap kunnen rijden op zo'n omloop. Zeker in het begin, iedereen kan rap rijden. En dat is, dat is een beetje frustrerend. De renners die dan gaten laten vallen. En, ik heb constant gaten moeten dichtrijden. Ik heb er net niet bij gekomen bij de top 3. En dan was het gewoon die vierde plaats veilig stellen. Een zegen voor de kopman, dat het ook deugt zeker? Ja, voilà, Kevin is goed. Hij was er misschien iets minder afgelopen maanden, afgelopen weken. Maar je ziet wel dat hij er toch zal staan. Zeker nu dat het een klein beetje rapper is, ligt hem alles gegoten. Maar dat wil gewoon zeggen dat de conditie top is. Je hebt hem misschien zien passeren achter jou, jouw ploegmaat. Heeft hij jou verrast vandaag? Nee, Jim kan sowieso zo'n omlopen aan, iedereen kan rap rijden op zo'n omloop, maar natuurlijk, hij kon het langs van al bij ons blijven. En dat is toch een teken dat zijn conditie goed is ook. Jim Arnouds, mooie woorden van Klaas van Toornhout over jouzelf. Ben je zelf ook tevreden wellicht wel? Hè? Toch wel ja. Ik had niet echt een goed gevoel, zeg maar een beetje Mallorca gevoel. Het ging echt goed vandaag. Misschien heb ik de fout gemaakt van toch nog proberen naar de eerste drie te rijden. Ik ben in de eerste staat er nog bijgeraakt is. Dat heb ik me eigenlijk een beetje vergaloppeerd.
blijven in geloven, riep Mario de Klerk je ook toe. Ja, hij zei op kop in het zand, ik ging er naartoe rijden. En hij had inderdaad gelijk, want zonder problemen kwam ik er terugbij eigenlijk. Maar ik denk dat Albert niet vertrouwde dat er twee Sunweb's bij zaten. Dus hij trok ineens door en dat was voor mij een doodsteek. Hoeveel plezier doet dat? Heel veel. Ik heb vorig jaar enorm afgezien voor mijn eigen aan te passen van de belofte naar de profs. Maar nu is dat redelijk goed aan het lukken en ik hoop de komende weken die lijn voor te zetten. Ik wens je daar heel veel succes mee. En ik denk dat er hier achter mij nog iemand staat. Nog zo'n jongeman die uitstekend gepresteerd heeft vandaag. Pieter Bosmans, jij moet ook tevreden zijn. Hè? Dan mag je eens meedoen bij de profs, wat je straks altijd gaat mogen doen. En dan word je knap, hè? Knappe wedstrijd gereden. Hè? Ja, inderdaad. Ik was goed gestart. En in het begin was het echt wringen en zo. En, ja, ik heb altijd geprobeerd goed mee te schuiven. En ik heb toch een aantal ronden ook mee goed tempo kunnen maken. Dus ja, dat geeft wel vertrouwen. En vandaag was het toch na die stage, de laatste 2-3 rondes, voelde ik het toch. Maar het was zeker wel plezant als ik mijn eigen toch een beetje kon tonen tussen die grote jongens. Ja, dat is een gevoel dat je later heel veel gaat moeten doen, binnenkort, hè? Ja, inderdaad. Het is al wel plezant als ik mijn eigen nu eens een beetje kan meten al zo. Binnenkort is het altijd met de elites. Dus het is wel toch goed als ik hier en daar al eens een wedstrijd kan meepikken. Oké, proficiat met je wedstrijd van vandaag in ieder geval. De kampioen van België, Sven Nys, stapt daar naar het podium op plaats 2. Plaats 3 is al ingevuld door Niels Albert, de wereldkampioen die wat frisjes heeft. En daar handen op elkaar voor de winnaar van vandaag, Kevin Pauwels. Overwinning nummer 2 van het seizoen. Na Tabor, nu de Scheldecross. De eerste keer in zijn carrière dat hij de Scheldecross wint. Het is nog maar de 8e uitgave van deze wedstrijd hier. Met een beetje geluk misschien in die spurt door het pedaalincident van Sven Nys, maar dat hoort erbij. Hadden ze gespurt met een normale pedaal, Erwin? Geweest, ja. Ja, moeilijk te zeggen. Het is een heel korte spurt. Sven is natuurlijk ook niet traag en zeker de laatste jaren wint hij regelmatig een spurt. Ik kan het niet zeggen. Ik voelde ook de benen van de twee renners niet, maar ze zaten wel heel kort in elkaars buurt in de laatste bocht. Dus het had waarschijnlijk nipt geweest. Maar ja, je ziet hier al dat Sven hier nog niet, maar een beetje later, dat hij daarnaast trapt. En ja, dan is het natuurlijk voorbij. En ik kijk nog achterom naar Niels Albert, maar die is niet meer te bespeuren. Nu vooral een boze blik naar die bocht van stoute bocht. Nee, maar een hele knappe wedstrijd gezien. Hè. Kevin Pauwels, die natuurlijk heel verdiend heeft gewonnen. Aan het wiel van Sven heeft geplakt na een moeizame start. Vrij snel vooraan is komen pasvoten en nooit weg is gereden. Dus ik denk de twee beste renners hebben ervoor gespurt. Pech heeft erover beslist. Ja, heeft Kevin Pauwels toch niet een beetje risico genomen op het einde door Sven Nys gewoon de kop te geven? Ja, ik weet natuurlijk niet hoe de benen voelen. Hoe snel rijdt Sven? Houdt hij het tempo echt zo strak dat er moeilijk over te geraken is? Maar had ik in Kevin's plaats geweest, dan had ik voor de tweede materiaalpost nog proberen door te schuiven naar de kop, naar de eerste plaats. Dan ben je toch altijd iets beter af door eerst te draaien dan die spurt aan te gaan van de tweede positie. En zeker met die balken. Van Sven is geweten dat hij heel snel over balken kan rijden. Nu, Kevin bleef daar wel in het wiel hangen, maar ideaal was het toch geweest om op kop te beginnen sporten. Ja. Maar hij is gewonnen, dus En dit is het verdict dan, hè. 1 Kevin Pauwels voor Sven Nys en Niels Albert. Klas van Tornhout versloeg Bart Arnouts voor de 4e plek. Dan 1 niet-Belg in de top 10 hier. Radomir Šimunek, tweevoudig winnaar van deze Scheldecross. 7e Wietse Bosmans, belofte. Zijn tweede wedstrijd bij de Groten dit seizoen. Jim Arnouts, 8e, heel knap ook. Rob Peters, 9e. En Bart Welles pakte de 10e plaats voor Dieter van Tournout. Inderdaad, Simon Samer, de Zwitser die zo sterk startte, pakte de 12e plaats. Dan Van Amerongen, Valsleben en Sven van Tournout, 15e. Verder Gil, Al, Aarts, Sweek en de Nuwelaren. Zij maken de top 20 volledig. Chris,
Ik sta bij de tweede vandaag, Sven Nys. Je bent tweede nog eens geworden. De oorzaak is duidelijk, hè? Die pedalen. Ja, het parcours leende zich er niet echt toe om alleen voorop te rijden. En op een gegeven moment komen toch de betere vooraan. En Niels trok een ronde echt goed door en ik had redelijk veel overschot. Op het moment dat hij vraagt om over te pakken, trok ik goed door. En toen zag ik dat hij in de problemen kwam. Ja, dan schoten we met z'n tweeën over. En ik dacht, ik ga gewoon proberen zo snel mogelijk over de balken te springen. En goed uit een bocht komen, aanzetten en proberen die koers te winnen. En er zat redelijk wat fors achter, maar ik was iets te wild bij het aanzetten en ik trok mijn voet uit mijn pedaal. En ja, dan heb ik nog geprobeerd om te remonteren, maar dan verlies je gewoon 2-3 slagen. En Kevin had toen het moment om uit het wiel te komen. Was hij er anders nog over geraakt? Ik weet niet, ik had wel het gevoel dat ik echt de kracht had om die spurt tot het einde vol te houden. Hij is natuurlijk ook niet traag, het zou misschien nipt geweest zijn, maar ik had er wel vertrouwen in. Ja. Maar ja, het is jammer, dan vloek je wel even. Hoe lang duurt dat dan? Ja, bij mij blijft dat toch altijd een klein beetje hangen. Omdat je ziet een kans om te winnen. En dat is vervelend als dat dan net niet lukt. Het is goed dat morgen weer koers is. Dan probeer ik dat recht te zetten. Het had niks te maken met de pedaal zelf. Het had te maken met de forse kracht erop opgezet. Nee, dat had niks te maken met het pedaal. Ik heb dat nogal wel eens voor gehad. Dat hoeft niet altijd in een spurt te zijn. Soms doe je gewoon een klein beetje te wild een beweging met je voet. En dan raak je uit balans en is je voet los. Dat gebeurt nu helemaal. Het was wel een snelle koers. Er ging ook niet zo heel veel modder aan de pedalen. Dat kan misschien daarmee te maken hebben. Maar het kan gebeuren. Hè. Wat heb jij vandaag geleerd? Oh, dat eigenlijk alles een beetje hetzelfde gebleven is. En het is een parcours waar ik voel dat de conditie goed is, maar ik kan het niet echt kwijt. Er zijn een paar stroken bij dat je echt goed kunt doortrekken. En dan zie je wel dat er scheuren komen achteraan. Maar het is gewoon even afwachten tot er terug een beetje heuvels en meer techniek aan te pas komt. Morgen in Overijse dus? Morgen in Overijse. Waar ik ook rekening mee houd, is dat bijvoorbeeld op een parcours zoals het Belgisch kampioenschap is een beetje vergelijkbaar met dit. Dus dan gaan we veel meer favorieten krijgen. Oké, bedankt Sven Nys. En ik ga doorschuiven naar de nummer 1 vandaag. Kevin, je zei het voor de wedstrijd. Ja, eentje. Ja, mag er wel eentje bij. Voilà. Ja, eindelijk ja. Mijn tweede. Ja. Hoe gelukkig ben je? Heel gelukkig. Het is wel geen klassement, maar ja, het is wel tegen dezelfde renners, dus het is altijd plezant zo. Hoe erg begon dat te storen dat je je teller nog maar op 1 stond? Ja, het is natuurlijk plezanter om te winnen, maar ja, het is nu ook niet dat ik echt slecht ben. Ik ben de laatste weken toch ook goed bezig. Dus. Was je er overgeraakt zonder die mank werkende pedaal? Oh, ik denk dat het niet zou geweest zijn. Ik weet het niet. Ik zou het niet kunnen zeggen. Tot op de streep? Ik denk het wel. Dan had het wel nipt geweest, denk ik. Nu, hoe moeilijk was het? Want je hebt echt wel zelf de wedstrijd in handen genomen. Hè, mee. Je hebt zelf eigenlijk mee dat verschil gemaakt, zodat die klassieke top 3 weg was. Ja, ik kreeg in het begin eigenlijk een gaatje en ik trok door en ja, dan waren we met 3 weg. Ja, het goed gaat, dan ken ik dat ook wel. Ja, je was snedig, je was fris. Dat zag Mario de Klerk ook. Ja, ik was goed. En, ja, ik heb toch goed getraind, maar ik was toch wel redelijk fris, denk ik. Ja. Bedankt, Kevin Pauwels. Ik ga moeten afsluiten, want ik ga heel snel naar Niels Albert. Ik heb medelijden met hem en zit hier te bibberen. Koud van de derde plaats geworden? Ja, ik heb enorm koud. Het is verschrikkelijk. Hoe moeilijk was het tijdens de wedstrijd? Tijdens de wedstrijd viel het wel mee. Daar had ik eigenlijk geen kou. Het waren vooral de benen die niet wouden precies. Nee, toch niet? Ja, ik had een iets mindere start, maar ik kon eigenlijk vrij makkelijk van voren aansluiten. Maar ik voelde niet dat ik ergens mijn plaats kon afdwingen eigenlijk. En ik moest eigenlijk een beetje ondergaan de koers. En ik kon nooit eigenlijk de kop pakken in het zand. En Sven demareert dan eens en ik had geen antwoord vandaag. Ik ga je laten, Niels. Het is belangrijker dat je gezond blijft voor de komende weken. Kleed je rap warm aan. Ja, Erwin, zo koud hebben na de wedstrijd. Het is niet onlogisch, maar althans, ze hebben hier niet door het water gereden of ze hebben geen regen gehad. Nee, maar ze zijn wel licht bezweet. Het is natuurlijk ijskoud. Het is, ik weet niet hoeveel graden het vandaag was of nu op dit moment. Maar dit zijn toch wel vrij koude crossen. En dan hier nog op de Scheldeboorden, die wind die erop staat.
Ja, en dan kom je direct na de aankomst, moet je nog op het podium. Ja, dat zijn natuurlijk niet echt ideale omstandigheden op dit moment van het jaar, maar het hoort er gewoon bij en elke renner moet het ondergaan. En ja, de podiumceremonie is ook deel van een weg, van een carrière van een renner. Hè. Ja, en de renners gaan natuurlijk ook een heel drukke kerstperiode, veel crossen tegemoet. Belangrijk om niet ziek te worden dan? Ja, tuurlijk. Het is zaak om nu heel goed te soigneren en zeker nergens te lang blijven staan. Dikwijls als de renner nu van het podium richting camper rijdt, staan er nog mensen voor een foto of een handtekening. En, ja, dan klinkt dat misschien vrij arrogant, maar dan kan je beter gewoon zeggen van ja, sorry, nu niet. Ja, hier zien we trouwens een deel van die drukke kalender. Deze vier wedstrijden heeft u nog te goed op 4. 16 december, dat is volgende week zondag. Dan hebben we de Soudal Classic in Leuven. Op 30 september zitten we in Diegem met Kunstlicht en met Zdeněk Štybar. En dan na het wereldkampioenschap Hoogstraten en de afsluiter van de Hans Grohe Superprestige in Middelkerken. En afsluiten vandaag kunnen we hier ook door de beelden van de mensen die naar huis gaan. Men kijkt eens hier hoe schattig. Ook dit dier, egeltje, loopt hier rond aan de Schelde. Hoe mooi is dat? Erwin, ik dank je. En volgende week ben je opnieuw bij ons in Leuven. Ja. Ik kijk er naar uit. Het was ik aangenaam. Ook. Laten we hopen dat we een even spannende wedstrijd krijgen als vandaag. Dus dat zou mooi zijn. Jij bent parcoursbouwer. Jij kan daarvoor zorgen. En de rest doet het weer en de renners zelf natuurlijk. Goed, dank je Erwin, dank je Jan Wijnands, Ben Simons, alle cameramensen voor het harde werk. Tot volgende week.